Matthias van der Veer, eigenaar van Hooskom uit Heerenveen. Wij zijn onder andere sponsor van Wout Zielstra. En wij gaan naar de website. En wij gaan naar de website van Wout Zielstra, www.woutzielstra.nl. En welke taal zullen we dat doen? Wij doen het in het Fries. Dus we zullen de website nog in het Fries doen. Bratmavjesk. Dat moet ik gaan zeggen. Studenten, hallo, ik ben Marije en ik werk bij Studentenwerk. Kom je hem al je inschrijven op studentenwerk.nl en wij zien een hele leuke baan voor je. We zitten op de Willemskade, zeg je, en daar kun je eens vinden. Dus word je een leuke bijbaan, fulltime baan, startersbaan, kom bij ons langs, meld je me aan en wellicht dat wij een hele leuke baan voor je hebben. Ik ben er wel zeker van. Wij heren van je, dankjewel, hoi.